Dames en heren, binnenkort vieren wij ons tweede lustrum. Wij zijn al 10 jaar bezig met promotie en geven een extra duwtje aan dansers, zangers en muzikus. Puerto Latino wordt mede mogelijk gemaakt door alle vrijwilligers en wordt niet alleen uitgezonden in Nederland, maar ook op Aruba en op de Antillen. Ondernemers, promoveer uw bedrijf bij ons. Wij garanderen u een verhoging van uw verkoop. U kunt ons bellen of schrijven, want wij hebben een prachtdeal voor u. Vanavond in Puerto Latino gaan we verder met Rita Jong en Peter Valing. Welkom. Dankjewel. Dankjewel. Rita heeft onlangs haar 50-jarig jubileum gevierd in het muziek, in het vak, met een hele grote show. Klopt dat, Rita? Ja, ik heb zelfs 2 grote shows gehad. Eén in het theater en één in het winkelcentrum. Ik denk dat we het over het winkelcentrum gaan hebben. Over het theater heb ik al eerder verteld, dacht ik. Maar in het winkelcentrum heb ik dus een grote jubileumshow gehouden. Daar hebben 16 artiesten belangeloos opgetreden voor mijn jubileum. Waaronder Litouwers, Glenda Peters, Lobo, Donna Linton, Matt Jackson en ja, noem maar op, Johnny Valentino. Het waren heel veel. En als onderdeel daarvan heb ik het wereldrecord rolstoelpolonaise gevestigd. En daar kan Peter wat meer over vertellen. Peter, wat voor rol had je in deze viering? Nou, mijn rol begon eigenlijk al 1,5 jaar geleden, toen ik gevraagd werd om eraan mee te helpen met de organisatie. En tijdens de viering zelf heb ik het mogen presenteren. Dus ik heb lekker mogen babbelen. En wat houdt dat allemaal in van de Polonaise? Was het een normale Polonaise of had het iets aparts? Nee, het was bijzonder apart. Normaal krijg je altijd een Polonaise en die is niet geschikt voor mensen in een rolstoel. Deze was alleen maar geschikt voor mensen in een rolstoel. En hadden we veel aanmeldingen? We hebben een nieuw wereldrecord, dus eigenlijk zijn we nu wereldkampioen. Dat is mooi. Krijgen we nou een applaus voor een wereldrecord Polonaise in de rolstoel? Er deden 117 mensen mee aan het begin. En dan is het de bedoeling dat ze ook aan het eind nog met z'n 117 zijn. En dat is gelukt. Dus we hebben 117 mensen gehad die daadwerkelijk in een rolstoel meededen met de Polonaise. Dus dat was hartstikke leuk. Nou, als het goed is, krijgen de televisiekijkers nu beelden te zien van die Polonaise. En Rita, hoe voel je je met je Polonaise wereldrecord? Ja, geweldig. Nou, was dat wereldrecord, dat was natuurlijk een uitdaging. Ik wilde gewoon mensen die in een rolstoel zitten een leuke dag aanbieden. Maar wacht, hoe kwam je op het idee van een rolstoel-Polonaise? Ik zing regelmatig in verzorgingshuizen. En daar zitten natuurlijk heel veel mensen ook in rolstoelen. En meestal als onderdeel gaat er toch gewoon een Polonaise uit. En toen heb ik eens een keer in een gekke bui gezegd van, nou, ik ga een keer de grootste Polonaise ooit doen met rolstoelen. En nou ja, een 50-jarig jubileum is natuurlijk best wel om zoiets te gaan doen. Ja, dus toen heb ik het bedacht en ik heb heel veel mensen om me heen gehad. Peter Valing en Peter van der Wal, toevallig ook een Peter, die is activiteitenbegeleider in een verzorgingshuis in Drieënhuizen. En ik had Jaco en die is van de Mickey's, de clowns. Die doen allerlei festiviteiten opvrolijken met clowns en zeker ook als het voor goede doelen is. Dus ja, ik had mensen uit het circuit die daar een beetje mee bekend zijn, die hebben mij geholpen. En Peter, was het heel erg moeilijk om al die rolstoelen bijeen te krijgen? Nee, het was eigenlijk moeilijker om ze een beetje afstand te laten houden. Maar voor de rest wilden ze allemaal dolgraag meedoen. En we hebben zelfs wat afzeggingen gehad, omdat er ook in het buitenland was er iets aan de hand met een speciale dag waar ook mensen met een handicap naartoe konden. Dus ja, dat was een beetje jammer. Als we het volgende keer weer een keer gaan doen, dan reken ik zeker op 200 mensen. Mooi zo, daar gaan we voor dan, een nieuwe wereldrecord. Ik wil jullie hartelijk bedanken voor jullie komst, maar Rita, je gaat toch iets voor ons zingen? Klopt dat? Nou, dan geef ik jou de microfoon en dan blijf je in handen van ons publiek. Hier Rita Jong met jullie. Daar is dat poppetje
dat al maar niet kapot ging. Ik heb het in mijn jeugd met fantasie gebruikt, waarvan één armpje door de jaren heen al los hing, en waar je nu de geur van vroeger nog aan ruikt. Daar is dat beertje met die afgekloven oren, waar zonder ik in geen geval naar bed toe ging. Met slechts één oog en er liep zaagsel uit van voren, maar mijn houvast in donkere nachten was dat ding. Dat zijn de dingen die je allemaal bewaart, waarvan een vreemde vast zou zeggen, ouwe rommel. Dat plastic poppetje, die beer, die blikken trommel. En dan dat doorgezakte scheve hobbelpaard. Bij elke schoonmaak sta je ermee in je handen. En denk je, nu gaat alles naar de vuilnisman. Maar dan zie ik in mijn gedachten alles branden. En weet ik dat ik er niet van scheiden kan. Die blikken trommel, ingedeukt, 2 trommelstokken, waarmee ik 's morgens vroeg in huis mijn ronde deed. Waarvan mijn ouders zondags prompt weer wakker schrokken. Sentimenteel, maar dingen die je nooit vergeet. En ik geef toe, natuurlijk dit zijn andere tijden. Die dingen hebben voor veel mensen afgedaan. Toch kan ik van mijn oude speelgoed nog niet scheiden. Als ik het bij elkaar op zolder weer zie staan. Dat zijn de dingen die je allemaal bewaart, waarvan een vreemde vast zou zeggen, ouwe rommel. Dat plastic poppetje, die beer, die blikken trommel. En dan dat doorgezakte scheve hobbelpaard. Bij elke schoonmaak sta je ermee in je handen. En denk je, nu gaat alles naar de vuilnisman. Maar dan zie ik in mijn gedachten alles branden. En weet ik dat ik er niet van scheiden kan. Dat zijn de dingen die je allemaal bewaart. En denk je, nu gaat alles naar de vuilnisman. Maar dan zie ik in mijn gedachten alles branden. En weet ik dat ik er niet van scheiden kan.